Onder grote belangstelling vond zaterdagavond de dodenherdenking plaats. Na de dienst in de Grote Kerk trok er een stille tocht naar het monument in het Stadspark. Steeds vaker zijn er verstoringen van het stiltemoment, zoals dit jaar in Vught. De vraag die steeds meer naar voren komt, is of de herdenking nog wel van deze tijd is. Oh, absoluut. Absoluut. Ik denk juist van deze tijd. Ik denk dat omdat het al zo lang geleden is, dat het zo belangrijk is dat we die vrijheid, dat het niet vanzelfsprekend is, dat we dat doorgeven aan de jongeren, ook voor de toekomst. Tegenwoordig hoor je zoveel discussie hierover, vandaar dat ik het vraag. Ja, dat klopt. Maar ik denk dat mensen dan heel gauw vergeten dat vrijheid niet vanzelfsprekend is. En ik denk dat dat het belangrijkste is wat we moeten onthouden. De herdenking verliep strak geregisseerd met kransleggingen van internationale en regionale gasten. Nou, wij hanteren ons protocol en we zijn er af en toe een klein beetje flexibel, maar het protocol moet gewoon gehandhaafd blijven. Ja, we hebben een aantal gasten die rechtstreeks door burgemeester Gillis uitgenodigd worden. Dat zijn onder andere de gasten die uit Duitsland komen. En daarnaast als comité samen met de bestuursassistenten zoeken wij naar mensen die nog getuigen zijn geweest van de oorlog. Dat doen we vaak via van God. Mevrouw Klaassen is dit jaar geweest. Van, kent u nog iemand anders vanuit de jeugd van vroeger? En zo komen we vaak bij die mensen terecht. We hebben een relatiesysteem op de basisscholen, waardoor elk jaar een andere school het monument adopteert. En die kinderen die doen wat in de kerk. En we proberen tegenwoordig ook iemand te vinden die iets kan vertellen van de uitzendingen die op dit moment plaatsvinden. Ook de weergoden leken rekening te hebben gehouden met de herdenking. Ja, we hebben echt geluk gehad, want nu regent het zoals je ziet. Dus ja, de weergoden zijn ons gunstig geweest. De rustig verlopen dodenherdenking werd door Koninklijke Harmonie Uitzerpen afgesloten met het Wilhelmus. Ja, dat zijn mijn vrouwtjes. Toch zijn ze op maat gemaakt. Dan is hij niet te groot.